Hoe kunnen ze het doen? Over de ruggen van mensen. Of zoiets doen. Dat al deze tehuizen nou in een failliete toestand komen. Dat lijkt toch nergens op. Ben je nou beheerder of ben je het niet? We spreken de bewoners deze keer in haar kamer in de Talmahoeve in Veenwouden. Een paar weken geleden was dat nog in de plaatselijke snackbar, omdat de Passana-leerling geen media in het gebouw had. Intussen is er een soort bad en is het ziekenhuis de Sionsberg failliet. Maar ook de rond 1200 werknemers in de Ouderijnszorg binnen mij sleept. Een zaaneemde vangnetstichting moet ervoor zorgen dat alles wel terugdraait. En op de achtergrond praten curatoren met partijen die dealen van Passana overnemen willen. Het personeel werkt vrijwillig en stier van de spanning terug. In afwachting van Sileen en toekomst. Mijn hele prot onzekerheid, mijn hele prot wordt verteld, maar we weten niks. Je komt maar eens bij mij de kous naar doen. 6 uur ben ze bij mij, want ik ben hier meestal betijd. En de winja die kon net meer praten. Die heeft geen lood meer. Ze zei, ik was zager aan houden. Ook ze ben gisteren de laatste uren net vrij. Nee, ze zei, ik hou vol. Ik ben zelf echt kostwinner. Ik maak echt zorgen voor een jongetje van 6 hier. Dus dat leer met wel komen. Tuurlijk. Sinterklaas zit voor de deur, Christus zit voor de deur. Jouw is duidelijkheid. 6 werden daar binnen. In Veenwouden, Ternaat en ik op het Ameland, dat troffen Zwartcentra zitten, binnen werkgroepen op jochten voor het behoud van verschennings van senioren. Dat het goedkeper maakt in de Zwart stiet voorop. Maar sluiten, wat Passana van doel weer, daar leidt nimmen hem samen bij Del. Er is er één die in maart volgend jaar 103 wordt. Nou, je zult maar moeten verhuizen. Als nadien je doorneemt en wie maakt het eruit? En je smiet het plaat of je de oren erin. Ik neem maar wat. Daar maak je wel voor. Daar mag het voor. Dus ik wil haar zeggen, curator, kom ik Del. Jouw is duidelijkheid.